zijn heel trots dat we uit Leuven van Katholieke Universiteit Leuven Frank Wiltenburg hier hebben kunnen krijgen, de projectleider van dit Europese onderzoek, die ons enigszins zal inleiden in de stand van zaken in de Europese mindset van de politiemacht en wat dat betekent voor het gebruik van dit soort nieuwe technologieën. Frank, mag ik je het woord geven en heel hartelijk dank dat je de moeite hebt genomen om hier te komen en om het publiek op de hoogte te brengen van ons onderzoeksresultaat. Ja, bijzonder om hier te staan, juist voor u. We hebben de afgelopen 3 jaar dus besteed aan dit onderzoek. Het bijzondere is dat op dit moment ligt het rapport bij de drukker en volgende week zal er in de media uitgebreid aandacht aan besteed worden. Maar dit is een soort proefballonnetje om eens even te kijken hoe dit rapport valt bij u. Voor de rest heb ik niet zo heel veel voor groepen gestaan, afgezien van de onderzoeksgroep. En ik vind het, dit is voor mij een behoorlijk spannend moment toch wel. Dus vandaar dat ik wat advies heb gevraagd aan onze afdeling marketing en communicatie. En die zeiden wij nou, zorg dat je een sterke opening hebt en een goed slot. En hou die twee zo dicht mogelijk bij elkaar, daar maak je vrienden mee. Dus daar ga ik mijn best doen. Nou, de eerste lach zit er al in. Maar opeens was het mogelijk om met de hele wereld te communiceren. Hè? Iedereen kon opeens met iedereen bellen. Over de hele wereld. Waanzinnig. Om dat te bevatten. Nou ja, goed, iedereen. Dat is natuurlijk wel een uitzondering. Twitter. Dat is, ik ga plassen. Facebook is, ik heb geplast. Foursquare is, hier heb ik geplast. YouTube is, kees, is blaf. LinkedIn is, ik ben erg goed in plassen. En tot slot, huis, zullen we samen plassen. Dat is deze. Social media en de nood. Nou, politierobots, we gaan het zo meteen over hebben. Die gaan bijvoorbeeld een rol spelen. Hè, bijvoorbeeld bij explosieve bestal veel in gebruik. En denk dan niet van, oh jee, dat gaat mijn baan overnemen. Hoeft er niet bang voor te zijn, want die dingen die gaan ook. Ook nog wel een stuk vaak op het meest cruciale moment. Dus daar, dat komt helemaal goed. En het frappante is, ik heb overnacht hier in een hotel. En ik kom met mijn auto uit vanmorgen, is mijn auto overgehoord, de boel eruit. Nou, daarna weet ik het wel. En in overleg met de leiding heb ik begrepen dat het mogelijk is om de demo-versie, de beta-versie van de aangifte robot met u te te doen. Dus dit gaan we voor het eerst doen. Ik ben heel benieuwd hoe en of het werkt. Dus het zou moeten werken dat er dan geen mens meer van aan te pas komt en dat er automatisch een proces verbouwd wordt. Dus we gaan even kijken of dit werkt. Dit ziet er goed uit. Even kijken, de aangifte voor de beta-versie. Nou, je koos B. Nee, B koos ik. Welkom op deze mooie witte dag. Waar kan ik u van dienst zijn? Oh, ik wil graag aangifte doen van de diefstal van mijn. Als ik het goed begrijp, wilt u een gifstorting melden? Nee, ik wil aangifte doen. Voor het melden van gifstortingen kunt u bellen met 08008802. Is u uw vraag beantwoord? Nee, ik wil graag een. Dank u voor de respons. Waar kan ik u van dienst zijn? Ik wil graag aangifte doen. Ik heb uw wens gehoord. U wilt aangifte doen. Waarvan wilt u aangifte doen? Van de diefstal van een autoradio. Ik heb u niet goed verstaan. U wilt aangifte doen van de geboorte van een kind? Nee. B. Inbraak in een fietsenstalling. Nee. C. De geboorte van uw paard. Nee. Of 4. Het overlijden van uw auto. Nee, een autoradio is gestolen. Daar wil ik aangifte van doen. De geboorte van uw kind. Nee. Schakel u niet door naar het gemeentehuis. Nee, dit is gewoon. Wat kost dit niet meer? Nou, dat is nog goed. Daar moet nog wat aan gebeuren, wellicht dat u verder ontwikkelingen zult volgen dan. Dit is niet helemaal gegaan zoals u. Mag ik even nog net opsteken, wie heeft het vierkantje gekozen? Oké, dat had ik wel inderdaad een beetje verwacht. Het zijn er best veel, dat zijn ook de leiders. Het is de kamers, die heb je nodig. En dat driehoekje? Oké, dat zijn er niet zo heel veel. Moet je ook niet al te veel hebben, dankjewel. Verrassend genoeg, het zijn volgens de psychologen, het is niet de manier van de toekomst, zijn de volgers. Heb je ook nodig? Die gaan mee. De ruit, die heeft de ruit gekozen. Oh, gelukkig, die heb je nodig. Alleen maar die kant.
dat zijn de creatievelingen. Zo van, zo dat ook niet, ja. Tot slot, het cirkel nog. Oh, dat was zoveel. Wat een signaal. Ja, volgens de psychologen zijn dat mensen die de hele dag niks anders doen dan alleen aan seks denken. Vul het op. Ben je er één keer van? Nee, ik geloof niet. Oké, dames en heren, daar gaan we.